handig. Dit is beter. Ja. Een drietal gedichten. De eerste heet Sneeuw of Wal. Ik zag een man met grote gebaren. Hij had een rugzak, hij was rebels. Was er een duivel in hem gevaren, zijn gezicht was rood, zijn ogen stonden hels. Een vijand was nergens te bekennen. Hij maaide met zijn armen in de lucht en kwam maar niet tot de daden. Joeg hij zijn fantomen op de vlucht. Hij was niet politiek geëngageerd of luidde maatschappelijk noodklokken. Had hij zich aan zijn ziel bezeerd? Hij liep op doorweekte wollen sokken. De sterke drank had hem verteerd. Hij bevocht ontembare sneeuwvlokken. Vreugde en troost. Waar kies je voor? Een woeste maar mooie zee, golvende gedachten in heldere uren, of sta je geërgerd en gekweld in een onvermijdelijk afgrond te turen? Ga je voor de liefde en saamhorigheid, ochtendschitteringen en speelse weiden, of zoek je je toevlucht in rusteloze gedachten over haat, gegriefd zijn en nijd? Maar is er wel een keuze mogelijk tussen houden van en in tweeën breken? De zon toelaten in je huis en huilen in de donkere nacht? Dansen op tafel en niet meer terugkeren? Gehoord worden als mens en de dood die langskomt onverwacht? We zoeken en vinden soms vreugde en troost bij oorstrelende muziek, gedragen door een waaier van gedichten en psalmen, opdat we het leven vieren en omarmen. Laatste. Vriendennetwerk. Elk jaar in de lente klim ik op mijn contactenladder voor een relatieoverzicht. Ik teken een netwerkcirkel in de lucht en die verdeel ik in meerdere parten, familie, vrienden, kennissen en buitenlui. De aantallen slinken, merk ik met een zucht. Voordat ik in het zorgportaal beland, moet ik mijn sociale draagvlak flink verbreden om te voorkomen dat ik eenzaam en ontvriend in een isolatiespiraal geraak. Ik geef aan deze aanmaning gehoor door mij op te geven voor een workshop Kunst en Vriendschap en de studiekring Het Luisteren voor. Ik heb zelfs een plan van aanpak opgesteld om vrienden naar me toe te halen. Met het netwerk Kompas in de hand kan mijn zoektocht niet meer falen. Een laatste wenk voordat ik het verzuim. Ik heb er veel vrienden bij sinds ik het concept vriendschap heb verruimd. Dank u. De eenzame Kees Valentijn.